hago la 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 la. Yo kijkers, welkom bij een nieuwe NBA 2K15 My Career. We gaan weer tegen de Thunder. Dit keer spelen we uit. Dus dat is het verschil eigenlijk. Voor de rest dezelfde tegenstander. Nieuwe 10 dagen contract zagen jullie. En we hebben 4 wedstrijden om ons te bewijzen. Eentje gaan we dus nou doen. Gaan we hopen dat het goed gaat. Oh my god, ik wou de crossover doen en die bal die stuitte er gewoon tegen zijn been aan. Bullshit turnover, jongens. Wat een bullshit turnover. Moeten we weer verdedigen. Ik had een leuke rebound. Dan gebeurt zoiets stoms en dan hebben ze de punten. Oké, ik heb weer een nieuwe rebound. Ik denk dat Evans er beter voor staat. Neem dat jongen open, dank je. Oh, de screen werkt half. Ik paas hem gewoon naar Anderson. Die kan er niks mee. Nieuw. Bij mij. Gaan we gewoon nog een screen. De screen zelf was goed. Alleen, kijk, ik kom niet open. Jij staat open, Davis. Doe dit. Juist. Waar zijn de big mans allebei hier? Gordon, je stond redelijk open. Niet genoeg ruimte voor een schot. Russell Westbrook hapt natuurlijk niet. Kijk of hij er langs heen kan. Nee. Terug naar Gordon. Die neemt gewoon een 3. Nou ja, leuke poging. Oh, ik heb de rebound. Ik paas snel naar Evans voor een drietje. Schat niet veel of wat een buzzer beater. Kijk dan, naar binnen kan. Krijg geen fouten mee. Anderson redt mij. Evans. Ik ga de bal terughalen. Het lijkt nergens op, dank je. Oh, Davis. Mooi gepost daar. Dat kan je wel. Zie je. Gaan we weer Anthony Davis, mijn favoriete teammaat. Goede screen. Ik paas hem af. Was niet echt. De defense ging mee naar binnen en ik had niet naar Davis, maar naar rechts moeten pasen. Ik zo'n idee. Maar whatever, hij heeft de fout mee. Dus dan worden gewoon 2 puntjes erbij, let maar op. En dat is 1. En daar is... Wow, hij miste 1. Oké, maar 1 punt, helaas. Wauw, ik flopte hem. Nou, kom maar met de bal. Zien wat we kunnen krijgen. Niemand loopt erg vrij. Ik ga naar rechts toe. David staat weer klaar. Pak hem. Dit keer niet. Jammer. Kom op, Evans. Wat ben je aan het doen? De tijd aan het rekken. Oh! Gordon moet nou een kutschot nemen. Maar hij raakt hem. Een paar seconden te gaan. Ik ga het gewoon zelf proberen. Nee, tuurlijk niet. Ik raak nog helemaal niks. Ik moet nog steeds werken aan mijn schot. Rust! Davis, kom op. Nou, ik zag een gaatje, maar dat was niet goed genoeg. Oh, dit wordt weer helemaal niks. Oh man, ik raak de bal ook nog kwijt. Wat de hel was dat? Oh, wat een dunk. Walters, ik sta hierbij. Eén van ons de riem. Nee. Wauw, die had Davis moeten hebben. Dat was perfect voor hem eigenlijk. Helaas. No, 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 Westbrook. No way. Gooi die bal hierheen. Nee, niet nu. Godverdomme.
start to finish. Durant for three, and that comes off the assist by Russell Westbrook. Westbrook's got six assists in the game. The road back hasn't been an easy one, but they've managed to climb all the way out of the hole. Ik moet me bewijzen in mijn tweede 10 dagen contract, en tot nu toe gaat het echt slecht. Ik heb dan wel assist, maar verder niks. Kijk die verdediging, die is zo goed gewoon. Staat als een huis. Nog een keer proberen, nog een laatste keer. Oh, nou kom ik er langs. Yes! Ze zeggen dunk, het was meer een layup, maar whatever. Ik neem elk puntje. Oh, weer helemaal open. En ja hoor. Eindelijk puntjes. Nu achter elkaar. Oh, Westbrook, dank je. Woe. Nooit verwacht dat ik een crossover op Westbrook zou werken. Wow. Hoe dan? Dat ging heel apart, maar ik neem elk puntje. Ik zag ruimte, ik ging, ik werd hard gefaald. Maar die bal die ging er gewoon nog in. Oké, voor de derde. Tuurlijk niet. Nou, wat ik deed was tevens ook onze laatste aanval van de wedstrijd. Het is over. Vond je dit leuk? Laat dan een like achter en deel deze video. Dat kan mij enorm helpen. Misschien wordt NBA dan ook iets bekender in ons kikkerlandje. Want dat valt vies tegen. Maar ik doe het, blijf het doen omdat ik het leuk vind. Ik bedank jullie voor het kijken en al jullie support. En ik check jullie graag de volgende keer weer. Laters.